Doe je, Hanny? Aten. Ik denk dat ze even bij deze. Wat heeft Tom mij eens kostplaats gelegen. Wat ben ik blij, dat is het best. Je zitten. Voorzichtig. Ja. Oh, die hebben het dan ook. Wat is dat? Oh, Hoe ik erin? Nee, doe Nou. Ach, jongen, kijk gauw zitten. Kom er maar in, de deuren ziepen. Doe je al? Ik kan praten met jou. Ja, ik mag nog net een toetsje ademen, want ik ben wat verkouden. Nou, doen we dat. Doe het net. Nee, je doet toch niet. En wat is jouw rol in dit verhaal? Nou, als chauffeur voor jou, nou, maak ik zo dwang dat ik van alle vrouwen, nou, hoor. Nou, en kinderlijk lukt me dat. Het gaat jou wel opvallend goed Ja, aan. je moet rekenen, het vuur er dan net uit. Aten. Ik wil maar dat kroepen. Ik heb die Sam meest, ik wilde me schaal lenen. Oh, mooi mansje van mij. Ik ben zo blij, dat is het best. Ach, ik denk de laatste keer gauw dus doet het jong weer. En dan vooral onder de wintertijd. Een vrede die dom, hè? En dan gaan we wel even achter de rijden. En, ja, en dan koest ik zo vrij. En ik wil nog doen, hè? Klopt het dat jou het stuk skreun, hè? En hoe ben je zo op het idee gekomen? Ja, dat is een verhaal apart. Anke die heeft me zo inspireren, zo wil ik het hebben. En die heeft een paar dingen op papier zetten. Nou, en dan ben je te schreeuwen op een meisje die het mij doen. En dan dat werkt het altijd prima, want ik ken de mensen hier alle jaar. Die hier spelen. Nou, ik weet die ziet er zo uit, die reageert zo, die reageert weer anders. Wist wel wat dingen, hè? Ik ben naar de Bali geweest en ik heb vregen dat wij de duofietsers een keer broeken mochten. Nou, Halsje, je kent het bedenken, hè? Het moet maar wezen. Dat is ik zo aan en dat wil ik wel. Maar ik denk op lijst, waarom moeten wij dat nou altijd stilhouden dat wij een beetje kunde om elkaar hebben? Halsje, daar is gelijk hoor. Maar om argavatie met familie en zo te voorkomen, laten we maar wat stil houden. Wat kan u die familie nou schelen? Wat bent toch uw eigen baas? Hoe leuk is het om mooi te doen aan dit stuk? Ja, dat ik van mezelf net toch, dat ik het niet nou aankoe. Ga je me al optreden voor het publiek? Ja, wel 2 keer. Een volle bak. Nou, dit had smaken. Maar nou moest het jaren. Juster jong kwam die Aten Wiersma, je me weten wel, die hier nog net zo lang bent en daarvan zei wordt dat hij hier maar 3 vrouwen omskarrelt bij Griet Rodenhuis waai. Ja, van Zuiwert. Maar dan wordt ze volle kletst en rabben. Nou, het is wel weer. Juster jongen om zo'n uren kwam hij bij de Griet Rodenhuis waai en om 10 uren nog eens. Ze binnen verdikken ook geen 8 meer. En nou je laatste dag geworden. Gewurren litten? Ik vertrouw het net. Die Griet had me toch een paar eigen in de holle. En het weer heel apart. Ik ben begonnen, ik ben zitten, joh. Ik heb zuur de hele nacht rood in het stikleer. Wat hebben jouw ondervinding met het toneel? Hebben jou dit Niks, in net een spruit. Net een spruit. Dit is wel amateuristisch. Goedemiddag, Wiersma. Mooi dat jullie hier bent. En ik zit rechts met me door in het huis vallen. Dan weet hoe je praten. En hoe je rabben. Je zo'n met 3 vrouwen in verkeering gaat. Meneer de directeur, ik kan me net begrijpen dat jou je ze stampij maakt. Ik hoop laatst dat ik een leeftijd van onder en boven de wet. Dat die Anton Heijboer ik, die hier wil 4 vrouwen. Hoe oud ben je ook? 27, meneer. En jou door de tekst strak uit de holle. Heel een soort repeteren, man. Nee, een soort prakkesatie. Dat wel. Je moet een kar maken met deze 3 vrouwen. Kappen met alles. Of ingen uitzien. Nou, Hannie, nou lagen ze erom, hè? Aten jongen, dit komt tiegerhut aan. Ik zie altijd toch dat wij dit te jaren hier, maar dan heeft me wat wies maken en voorleugeren. Nee, Aten, wij maken gewoon net van nooit. Ik ben er een goede. Wat toch, jou doet ze jou vregen voor dit stuk?
Ja, ik moest er even naar nadenken, maar ik jaren dat ik tweede keus net verkeerd bedoeld. Maar er wie een uitval, dus nou ja, ik denk voort. Nou, doen we toch. Maar dan krijg je dus wel te jaren dat je speelt in een stik over een man die 3 vrouwen je erop naar je houdt. Ja, maar daar heb ik wel zin hoor. Dat vind ik dan wel leuk. Ja. Nou, vies mij nou wel een mooi mandje, Griet. Ja, dat keert niet hoor. Maar ik wil zo natuurlijk net verder met hij. Nou haalt je nog helemaal met uit de fietsen. Ate, met 3 vrouwen. Hoe kreeg je het in de plassen? En ik zal je dit vertellen. Ik wil echt net met jou fietsen. En dan hoest ik nooit weer bij mij te komen. Dag Ate. De moraal van dit verhaal is dat 3 vrouwen te watervol is. Zou hij alles, zou stevig liggen.